niet de politiek, maar wij mensen maken de samenleving. Iedereen is belangrijk, iedere stem telt, waar je ook geboren bent. Democratie vraagt om mensen die bereid zijn hun stem te laten horen en respectvol naar elkaar luisteren. Niet alleen bij verkiezingen, maar ook via bijvoorbeeld vakbonden en huurdersverenigingen. Politici moeten ook zelf het voorbeeld geven. De PvdA wil hulp en ruimte bieden aan vooral die mensen en groepen die minder worden gehoord. We willen de inspraakmogelijkheden zoals Tim van Friesland veel meer onder de mensen brengen, om te luisteren naar alle lagen van de samenleving. Kinderen, jongeren, volwassenen, kortom, iedereen wordt uitgedaagd om mee te doen. Politici moeten zichtbaar zijn en het gesprek aangaan. De PvdA zal er veel op uittrekken om met mensen in gesprek te gaan. Veel initiatieven van inwoners van Friesland krijgen een bijdrage uit het Ieper Mierskipfonds. Eigen initiatief wordt zo gestimuleerd en beloond. Friesland is een provincie waar veel vrijwilligers actief zijn. Daar moeten we zuinig op zijn. De weg naar de overheid moet voor iedereen makkelijk te vinden zijn. De overheid heeft maatschappelijke organisaties ook nodig bij de uitvoering van het beleid. De PvdA wil dat de overheid betrouwbaar en rechtvaardig is. De toeslagenaffaire, de afhandeling van de zoutwinning en funderingsschade zijn voorbeelden waarbij dit behoorlijk misgaat. De politiek moet zich dat aantrekken. Van alle overheden mag worden verwacht dat zij handelen naar de regels van onze rechtsstaat en dat zij voor de burger optreden als één overheid met zoveel mogelijk één loket en gebiedsgericht. Partij van de Arbeid wil een stevig fonds waarmee door de Friese media ook onderzoeksjournalistiek kan worden gedaan. Dit is U's Ideaal voor Friesland.